Kijk je naar de nieuwe colleges in Zeeland, dan zie je bijna alleen maar mannen, witte mannen. De diversiteit is ver te zoeken in de provincie en het is zelfs nog slechter dan dat het was. En verder in deze uitzending. 2 paarden dood na brand. En hoe je een complete stal verplaatst. Goedenavond. Zeeland wordt bestuurd door mannen. In onze provincie is 16% van de wethouders vrouw. Dat is veel minder dan landelijk en ook minder dan 4 jaar geleden. Van de 50 nieuwe wethouders die sinds de verkiezingen in maart zijn benoemd of worden benoemd, zijn er maar 8 vrouw. Dat is 16%. In 7 van de 13 gemeenten zijn zelfs helemaal geen vrouwelijke wethouders. Dat zijn Middelburg, Vlissingen, Reimerswaal, Borselen, Capelle, Hulst en Terneuzen. Sluis heeft, zoals het er nu naar uitziet, als enige gemeente meer vrouwen dan mannen. In Veren en Schouwen-Duiveland is het aantal gelijk. Monique van Doorn is een van de 8 vrouwelijke wethouders in Zeeland. Ze heeft jarenlang gelobbyd voor meer vrouwen in de politiek. Heel spijtig dat het toch niet de 25% is waar we in ieder geval naar streefden. Ik ben dan wel heel blij dat in Veren, in mijn eigen gemeente, van de onderste plek, dat we daar naar een veel betere plek zijn gestegen. Maar het is jammer dat diversiteit over de hele breedte gewoon nog onvoldoende tot wasdom komt. Zeeland blijft achter bij de rest van het land. In andere provincies is ongeveer 29% van de wethouders een vrouw. Een deel van dat verschil komt doordat de SGP in Zeeland groter is dan elders. En bij die partij zijn vrouwelijke wethouders nog een uitzondering. In Zeeland zijn al 11 wethouders van de SGP. De bevolking in Zeeland is ook vergrijsd, dus er zit hier ook een andere traditionele invulling van besturen. Ik denk wel dat het een stuk bewustzijn ook kan gaan helpen. Dat is een stuk waar we ook wel aan werken. Dus ik hoop ook zeer, schot voor de boeg, dat als er volgend jaar provinciale verkiezingen zijn, dat ze bij de formatie toch elkaar aankijken. Dat was een van de dingen waar ik verbijsterd over was 4 jaar geleden. Dat je dan met elkaar naar buiten komt. En dat vind ik nu nog wel, soms dat het ook een kwestie is van bewust nadenken van hoe zitten we erin. Veel mensen beginnen hun politieke carrière in de gemeenteraad. En ook daar blijft het aantal vrouwen al jaren achter bij het aantal mannen. Er is actie nodig, zegt politicoloog Zara Rundekamp, die onderzoek heeft gedaan naar vrouwen in de politiek. Ik denk dat de politiek is bij uitstek een vertegenwoordigend orgaan natuurlijk. Hè? En dat geldt voor, die maakt beslissingen voor ons allemaal. Dus het lijkt me dan ook een beetje gek als daar de helft van Nederland niet zo heel erg bij betrokken is. Dus ja, ik denk dat je altijd moet willen dat je zoveel mogelijk verschillende perspectieven hebt. Mensen met verschillende ervaringen die ze weer in kunnen brengen in die politiek. Maar ja, het is een vertegenwoordigend orgaan voor alle Nederlanders. Dus ik denk dat het juist in die politiek heel belangrijk is dat je meer vrouwen krijgt. En natuurlijk ook meer diversiteit in bredere zin. Om te zorgen dat meer vrouwen politiek actief worden, zijn meer rolmodellen nodig, vindt Van Doorn. En nog steeds is het zo dat als je als vrouw in een bestuur of in een bestuurlijke functie ook buiten het openbaar bestuur komt, dat er toch nog heel vaak wordt gezegd, maar hoe doe je dat dan thuis? Terwijl dat tegen geen enkele man gezegd wordt. Ik heb aan menig tafel de afgelopen 40 jaar gezeten. Dat ze heel verwonderd vroegen 's avonds bij een diner van, heb jij dan kinderen? En dan zei ik, jij niet? Jawel. Nou ja, en dat maakt, en dat lijkt heel simpel, maar dat gaat heel diep. Want je voelt je toch steeds weer, had ik hier dan niet mogen zijn? Of waarom moet ik me überhaupt verdedigen? Van alle partijen doet Pro het nog het beste met 33% vrouwelijke wethouders. Daarna volgen de VVD, het CDA en de lokale partijen. D66, de ChristenUnie en de SGP hebben in Zeeland alleen mannelijke wethouders. Een grote brand heeft een paardenstal in Klingen verwoest. 2 paarden hebben dat niet overleefd. De andere paarden konden gered worden door de eigenaar en ook door dorpsbewoners. En er waren er 7 buiten en dan hebben we ze proberen vangen hiervan. En dan in een andere wei ver van de brand, want het gras was ook al aan het branden. Dus dan hebben we ze proberen weg te doen en dat is wel gelukt. Dus dat hebben we dan en ons paarden dan ook verder naar achter gebracht. Hè. Hoe voelt u zich nu? Ja, ik vind dat erg natuurlijk, hè, dat die beestjes daarin gebleven zijn. Ja. Volgens de veiligheidsregio was al snel duidelijk dat het gebouw niet meer te redden was.
Hij kon wel voorkomen worden dat de brand oversloeg naar de woning die ernaast ligt. Ook de Belgische brandweer hielp mee met blussen. De eigenaar van de stal had rook ingeademd en is nagekeken door ambulancepersoneel. Het Openbaar Ministerie heeft een voorwaardelijke gevangenisstraf van een half jaar geëist tegen een 38-jarige man uit de gemeente Terneuzen voor kindermishandeling. Hij zou meerdere keren botbreuken en bloeduitstortingen hebben veroorzaakt bij zijn pasgeboren zoontje. De man erkent dat hij 1 keer de baby hardhandig heeft vastgepakt omdat hij zich geen raad wist. Maar 2 andere incidenten waren volgens hem ongelukken. En dan was er ook nog een uitspraak bij de rechtbank vandaag. Een teamleider van een meisjesvoetbalteam is veroordeeld voor seksueel misbruik van een van die meiden. De 63-jarige Vlissinger krijgt 4 jaar cel, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. De man was tijdens het misbruik half de 50, het meisje 15. Het misbruik duurde jaren. Na een roerige week met het opstappen van 2 leden van de technische commissie speelde Hoek gisteravond in Burghaamstede een oefenduel tegen de profs van NAC Breda. En de focus lag niet alleen op de wedstrijd, maar ook op de gebeurtenissen van eerder deze week. Het opstappen van Wesley Miras en Quinten Bakker volgt deze week na uitspraken van Gerard de Nooijer over de sterkte van zijn selectie. Gisteravond wil de Hoektrainer er niet veel over kwijt. Kijk, mensen stappen op en we moeten verder. En het is jammer. Jammer voor de club, jammer voor degene die zeg maar zoveel werk hebben gedaan. Maar oké, weet je, zij hebben hun reden en als je de reden wil weten, ja, dan moet je bij Wesley en Quinten zijn en niet bij mij. Maar de hoofdrolspelers zijn zelf gisteren niet aanwezig bij de wedstrijd en willen verder ook niet reageren. Wel laat de sponsorcommissie van Hoek weten dat de deur niet dicht is voor Miras en Bakker. Dan de wedstrijd. Daarin komt Hoek voor rust op een 0-2 achterstand. Hier is het een openingsgoal gemaakt door Ballaar. Mooi doelpunt. En aan het eind van de eerste helft zorgde in Domburg woonachtige Paul Gladon hier voor de 0-2. Dat is dan de ruststand. En in de tweede helft komt Hoek beter voor de dag. Creëert het een aantal kansen. En de eretreffer die volgt hier vlak voor tijd. Dinsula is het, die scoort. Hij bepaalt de eindstand op 1-2. Zaterdag speelt Hoek opnieuw tegen een profclub. Dan is FC Dordrecht de tegenstander. Geen makkelijke klus vandaag in Achterkerken. Daar werd een stal verplaatst. Gelukkig niet zo ver, want de buurman neemt hem over. Nou, de buurman is uitgekocht als varkensboer. En die schuur is vrij jong nog. Hij zei, ergens is het toch wel zonde om de schade erin te zetten, om het te vernietigen. Ik zei, zou ik hem kopen? Oh, zou dat zo kunnen? En zo zijn we nou bezig. Er kwamen maar liefst 260 wielen aan te pas om de schuur te verplaatsen. Het is niet gewicht. Deze weegt nog geen 400 ton samen. Maar de onstabiliteit. Daarom moet je veel karretjes hebben om de verdeling. Wim Houmens gaat de schuur gebruiken om zijn machines in te stallen. Deze betonnen wand in de Sophiapolder bij Oostburg biedt onderdak aan honderden oeverzwaluwen. Een oeverzwaluwwand is nodig omdat die oeverzwaluwen graag in een wand broeden. En dat beton is omdat we dan duurzaam kunnen gebruiken. Dan kunnen we heel lang diezelfde wand gebruiken. Anders moet je steeds een stukje afgraven en dan ben je hem steeds verder kwijt. Dan eet je hem eigenlijk langzaam op. De wand is vorig jaar al geplaatst, maar de zwaluwen bouwden er toen geen nestjes. Dat gaat nu beter. Ja, dit jaar wel. Want vorig jaar hadden we hem geplaatst, net voor het seizoen. En heeft er geen zwaluw ingebroed, broedde hij er wel omheen in het zandige gedeelte van de wand nog. Maar zat er nog geen in het betongedeelte. Dan moesten ze blijkbaar toch nog een beetje ontdekken. De zwaluwparen hebben hier 1 à 2 nestjes per seizoen en vliegen al in augustus naar hun andere leefgebied in Afrika. Het is een project van ruim 400 miljoen euro. De renovatie van de Krammersluizen op Schouwen-Duiveland. Het was na bijna 40 jaar hard nodig. Maar zo'n opknapbeurt heeft natuurlijk wel gevolgen voor de scheepvaart. Wat het gaat opleveren is dat het bijna nu de sluis wordt die weer mee kan in de vaart der volkeren. Het is een sluis die duurzamer is, veiliger is en toekomstbestendiger. Het Krammersluizencomplex in de Philipsdam scheidt de zoute Oosterschelde van het zoete Volkerak-Zomeer. Jaarlijks passeren hier 60.000 schepen. Nou, vooralsnu hebben we oplopende wachttijden voor de beroepsvaart. Dat is ook bekend omdat we 1 kolk beschikbaar hebben. Dat is ook vrij logisch als je dat zo ziet. En daarover communiceren we heel nauw met de binnenvaart.
Ik zie regelmatig de cijfers langskomen van zoveel uur vertraging aan de zoute kant, zoveel uur vertraging aan de zoete kant. Ik denk dat het tot nu toe heel aardig loopt. En ik moet zeggen, wij hebben ook een hele goede communicatielijn met de Rijkswaterstaat daarover. Voor de binnenvaart is het belangrijk dat de Krammersluizen betrouwbaar zijn. Nou, dat is voor ons heel belangrijk, omdat hier voornamelijk ook de hoge scheepvaart natuurlijk doorheen gaat. En wij vragen landelijk gezien voor alle Rijkswaterstaatprojecten toch wel heel veel aandacht voor het onderhoud. En hier gebeurt het, hier doen ze het. De sluizen moeten door de opknapbeurt dus duurzamer, veiliger en toekomstbestendiger worden. We bouwen een nieuwe zoet-zoutscheiding die energiezuiniger is. En daarmee zorgen we er ook voor dat schutting minder tijd kost voor de scheepvaart. Het is altijd fijn als iets vlotter en sneller verloopt, want dat betekent in feite een verhoging in je omloopsnelheid. Denkt u ook dat er dan meer binnenvaart gebruik gaat maken van de Krammersluizen? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat dat hetzelfde blijft. Ik denk alleen dat het wat comfortabeler zal zijn. Wij gaan met deze renovatie ook bediening op afstand realiseren. Dat betekent dat de sluis vanuit Neeltje Jans bediend kan worden. Daar bedienen wij nu ook al de kleine Zeeuwse sluizen en de Kreekgrachtssluis. In het najaar zal de andere sluis meerdere keren langer gestremd zijn. Deze sluis heeft een beweegbare brug voor hoge beroepsvaart en zeilboten met een vaste hoge mast. Die periode is bewust gekozen. In het najaar hebben we minder staande mastroute. En voor de hoge scheepvaart kunnen zij er rekening mee houden dat zij een planning daarop kunnen aanpassen. Dus dat betekent als je normaal gesproken met 5 lage containers door de sluis moet, dan gaat die rug open natuurlijk. Ja, dat is dan nu niet. Dus dan zul je helaas tijdelijk een aantal lage containers moeten achterlaten. De werkzaamheden aan de huidige sluis duren nog tot 20 juli. Vrij veel zon weer. Het werd een graad of 25 aan de kust. En verder de provincie in was het 28 graden. Morgen ook zon en droog, maar door de noordwestenwind wordt het koeler. Tussen de 22 en 25 graden. Ook in het weekend blijft het vrij koel. Ja, en het is niet alleen voor ons warm. Ook dieren hebben het af en toe zwaar. Zoals de koeien bij kaasboerderij Schellach. Gelukkig kunnen ze in de stal met z'n allen onder de koeiendouche, die gemaakt is van tuinsproeiers. Nadat ze zijn uitgedoucht, zoeken de meesten een plekje onder de ventilator om nog verder af te koelen. Als het heet is, staan ze te pompen, te hijgen soms. Dus het is gewoon een vervelend zicht als het zo warm is. Dat is voor iedereen is dat stress en voor zo'n koe helemaal. En dan zie je gewoon zodra ze nat zijn gespoeld en onder de ventilator komen dat ze echt rustig worden. Ja, dus een koude douche en dan, terwijl je nog nat bent, voor de ventilator. Ik denk dat sommige mensen daar ook ontspannen van worden. Afijn, morgen wordt het dus koeler. Fijne avond.